Hier stiet het dorp Weensum bekend om. Vierlieppen. De Frieske sport had een prominent plak in het dorp. Maar dat is net het enigste. Weensum borkt het namelijk ik heel goed dat het gaat om werkgelegenheid. En om dat dus goed voor het voortlicht te brengen, wordt er joet een Iepen Dai organiseren. Van alle Weensumer bedrijven. In verhouding tot een grote orendwarpen is Weensum toch wel een bijzondere positie vanwege de bedrijvigheid hier. En dat is benamelijk begonnen met het bedrijf Mierema. Mierema die had toch een functie van meer werkgelegenheid direct na de Tweede Wereldoorlog. En daar trok ik woningbouw en daar kreeg Weensum een enorme boost. Waarom komt men uit Belsum naar dit plak om te zien? Nou, in eerste instantie omdat onze jongste zo'n 4 hebben zit hier. Dus we komen hier regelmatig langs. Ja, en als je dan normaal de ballons rijden, is het nog wel mooi als je een keer binnen kennen. Want Weensum is een plak met volle bedrijvigheid. En ik denk dat het een goed initiatief is, want ze zetten zichzelf wel op een kaart. Nou, ik vond alles wel leuk op de zien. Je leest alles wel kind van wat voor bedrijven ze daar hebben. Ik denk wel dat je een stukje van je dorp zien laat van wat gebeurt hier uit. Daar hebben de meesten geen weet van. Hè. Ze denken, nou, we hebben zeg maar een half van inwoners. En dan werk je misschien wel 400 mensen in zijn dorp. Je maakt het eigenlijk zelf vergelijken. Het is Rotterdam voor Littendeel. Weensum had op dit stuit de heegste werkgelegenheid in Littensradiel. Wil ze net het grootste dorp binnen. En de groei zit nog heel die terug. 8 ZZP'ers binnen Oorroen het PR hier in Weensum met een nieuw bedrijf begon. Dat is toch een generatie, nieuwe generatie, die zeggen van Weensum had wat meer dan een oordorp. Steden binnen volle grutter. Wij kiezen toch voor Weensum voor de kleinschaligheid en de activiteiten die er al binnen. De dienen joert in totaal samen 50 bedrijven mee aan de Iepen Dai.